gaat het script op slot? Hoe laat gaat het script op slot? Dan zitten jullie al in de zaal. Dat is een wonderlijk moment. Jullie worden altijd beneden in de hal. En dat horen wij altijd, want wij zitten daarboven. Dus dan zitten wij al 1,5 uur. We hebben een repetitie gehad. En dan zitten we nog de laatste grappen erin te schrijven. Dingen eruit te halen, dingen erin. En dan denken we, oké. En hoe moeten we dat formuleren? En dan horen we opeens schuin onder ons. En ik denk, we hebben geen tijd meer. En dan moeten we als een gek de laatste dingen erin doen. En dan gaat hij op slot. Ja, jullie zitten al, ik denk 5:50, 5:15. Dus dan zitten jullie aan de Wouter meestal aan het praten. En dan is het script op slot. Dus het ligt er nu, maar het is net af. Het ruikt nog nieuw. Het is nog warm. Ja, dus dat is het. Oké, vraag. Ja, hier. Ja, je hebt al heel veel rubrieken gemaakt in je leven. Ja. Ik vroeg mij af. Oh nee, wat heb je bij je? Wat is campagnecarousel, Diep Duik Donderdag, Wat gebeurt hier allemaal? AI vs Arjen, Ja. Talks, Terror Talks, Nieuws van Morgen, Kikker of Helikopter, Laten we dit gewoon gebeuren, ja? Ja. Lessen uit het Zuiden. Hij is nog maar bij 1 briefje, hè? Nee, ga door. Ik zet een muziekje aan. Ga door. Reisbureau, fotobureau, profielportret, onderzoeksredactie, AI of Kamerlid, geopolitiek, dynamiek rubriek. Wie zijn die mensen? Radicaal Journaal, Fauna Journaal. Wacht even, Janine wil wat zeggen. Hier hebben we geen tijd voor. RTL Tonight wil beginnen. Dus, wat is... Ja, wat lief, jij hebt al onze rubrieken uitgeschreven. Die zijn leuker, zou ik zeggen. Wat leuk! Maar wat was de bijbehorende vraag dan? Welke je favoriet was? Wat mijn favoriet was? Ach, kind. Even kijken, wat hebben we... Ach, mijn leven flitst voor mijn ogen voorbij. Ach ja, weet je nog, verkeerbeheer. Jaargetijden, slechte tijden. Och, leuk. Waar staat Arjen's kutleven? Tweede pauze, je weet het uit je hoofd ook. Arjen's kutleven was mijn favoriete rubriek. Ja, wat is dit voor... hoe lang heb je hierover gedaan? Ja, dat laat ik even in het midden. Nee, ja. Wat lief dit. Nou ja, dit is wel eens goed, want wij bedenken zelf ook wel eens van... hoe heette die ene rubriek nou? Nou, ook zie je een foutje. Naustisch nieuws, dat is nautisch nieuws. Over de boten. Ja. Nee, dat geeft niks. Mensen vragen wel eens... Komen er wel eens mensen in de studio die net een beetje te ver gaan in hun fanschap? Ja. Ja. Nee, ik vind het hartstikke leuk. Oh ja, Avondshine Showbiz Time met Bert Gooikema. Weet je nog, Janine? Dat was leuk. Salamander met een ander. Nou, ik weet niet wat er allemaal gebeurt. Hartstikke lief. Mijn favoriete is dus kutleven. En bij deze ga ik koesteren en ophangen ergens. Hoe heet jij? Jitse. Was dit een poging om een t-shirt van mij te krijgen, toevallig? Nou, ik hoop dat je nog meer leuke rubrieken gaat maken. Dus eigenlijk een aanmoediging om door te gaan. Oké, dan krijg je geen t-shirt, dus prima. Ja. Dat is goed. Oh, wat leuk. Kijk nou eens, Pieter. Weet je dit allemaal nog? Dat is echt krankzinnig, joh. Waar zijn we mee bezig? Ja, een televisieprogramma maken. Hartstikke leuk. Dankjewel, Jits. Dit is echt heel leuk. Ja, ik zie het. Daar toch op. Ja. Er is nu een top in Brazilië. Wat zeg je nou? Er is nu een top in Brazilië. Ja, er is een top in Brazilië. En wat is politiek gezien, wat heeft bij jou het meeste indruk gemaakt? Qua die top in Brazilië. Nou, überhaupt politiek. Oh, maar dat heeft niks met die top in Brazilië te maken. Het eerste was meer een mededeling en het andere was... Of wil je ze aan elkaar koppelen of niet? Met een knipoog naar dat. Oh, nou, dat hoorde ik vlak voordat we gingen vlak voordat het script op slot ging. Maar voor die top in Brazilië, sowieso was het al gênant dat er heel veel hoe heet het, Amazonewoud of oerwoud is gekapt om plaats te maken voor die top. Wat al een beetje gênant is natuurlijk als je een klimaattop houdt. En het laatste was dat er te weinig hotelkamers waren. Zodat ze nu vanuit Europa cruiseschepen aan het ophalen zijn om die mensen te kunnen herbergen. Wat ongeveer de meest vervuilende apparaten op de hele wereld zijn. Dus dat is toch wel een beetje cru. Heb jij nog iets wat jou is opgevallen? Laat ik het zo vragen. Er is een ruimtestation van China. Het gaat nu in banen rond de aarde. Wat vind jij van de Partij voor de Dieren? Zo klonk het een beetje. Nee, dat is gemeen. Oh, dat vind ik gemeen. Ik vind het gemeen. Ik geef jou een t-shirt. Wil je een t-shirt? Vinger op een groep? Ja, hier beneden. Het is 11 november. Het is 11 november. Ja, wat? Als ik een liedje zing, krijg je een snoepje. Als je een liedje zingt, krijg je dan een snoepje. Nou, probeer maar. Ja, waarom ook niet? 11 november.
We gaan kijken of we ergens in het gebouw een snoepje kunnen vinden. De producent is met dieet, dus niemand mag snoep eten. Dus wij hebben vandaag ook iets... misschien... Er wordt een snoepje opeens... Nou, alsjeblieft. Oké, heel goed. Dankjewel voor je lieve liedje. Waar kom jij vandaan? Zaandam. Ja, daar vieren ze Sint Maarten. Ja, want we hebben wat Sint Maarten dingen in de show ook. En we hebben vandaag een beetje discussie gehad op de redactie. Want de helft komt uit het zuiden en die kent dat hele Sint Maarten niet. En het blijkt ook weer dat je in Groningen weer andere gebruiken hebt dan in bijvoorbeeld in Zaandam. Want wij hebben allemaal liedjes en dan Janine en ik komen uit Groningen. En dan gingen we dat liedje zitten zingen. En dan waren de mensen uit Noord-Holland die zeiden, wat doen jullie nou voor rare toon? En wij gingen dan net naar beneden en zo, snap je? Zijn er Groningers in de zaal? Ja? Hey. Kennen jullie het Sint Maarten liedje Kip, Kap, Kogel? Nee, kut. Alsnog gênant voor mij. Kip, kap, kogel. Ik heb een mooie vogel. Vogel met een lange steert, die is wel een centje weerd. Nee, laat maar. Oké, prima. Nee, ja, oké. En als er dan iemand was, een vrouw die dan geen snoep had, zoals wij net bijna, dan zei je, Sim is bokkenpoot, sla dat oliewief toch dood. En dat was het ook. Ik had zo'n leuke jeugd in zo'n dorpje. Oké, we gaan snel verder. Wie heeft er nog meer? Ja, daar. Ik ben zaterdagjarig. Je bent zaterdagjarig, ja? Ik moest een foto voor mijn taart uitkiezen. Alleen zou misschien een foto met jou mogen zijn. Wacht even. Je moest een foto voor je taart uitkiezen? Een foto voor mijn taart. Alleen ik had geen foto. En je hebt geen foto. Wacht even. Sinds wanneer moeten mensen zelf foto's uitkiezen voor hun taart? Dat is je moeder? Zit die daarnaast? Nee, die. Die zit daar? Ja, die. Deze. Dit is die, ja. Sorry, het is een beetje donker, ja. Daar zit je moeder. En die gaat een taart maken. Zegt, wat wil je er voor foto op? Heb je een leuke foto? En dat mag ook je hoofd zijn of zo. Ja, en eigenlijk wou ik een foto met jou doen. Weet je dat zeker? Het is wel heel veel glazuur, is dat. Gewoon heel groot wit vlak slagroom. Maar, en wat had je vorig jaar dan? Dat weet ik niet meer. Weet je niet meer. Het leven gaat ook zo snel als je 15 bent. Hoe oud word je? 15, zie je wel. Oké, kom maar even. Kom maar even naar beneden. En hoe heet je dan? Cheered. Okay, Cheered. David, you want to take a picture of me and Cheered? It's a special photo because it's going to end up on his birthday cake next Saturday. Yeah, you heard? Okay. So make it extra juicy and crispy. Okay. We gaan zorgen dat die foto bij je komt. Ik weet niet hoe, maar dat regelen we zo wel eventjes. Zou jij dan wel een foto van die taart terug willen sturen? Ja, ik zou het proberen. Ja, oké. Nou, dan krijg je hem niet. Fuck you, dan niet, joh. Ik ga het proberen. Hallo. Ja, daarboven. Is er al iemand met een vraag? Ja, daar in het midden. Jelle. Hoe kwam ik op het nummer Jelle? Je dacht, ik begin even aan het begin van de carrière van Arjen. Dat gaan we over 3 uur ongeveer opnemen. Hoe kwam ik op het nummer Jelle? Nou, daar, Janine zit daar. Janine is de eindredacteur. Die geef een applausje aan Janine, toch? Kijk, waar de beeld nemen. Ja, daar. Janine en ik hebben het liedje Jelle geschreven. Niemand weet dit nog, maar voor jou is dit blijkbaar interessant. Wij waren jong. We waren echt jong. Ik was 21, jij was ook zoiets. Ietsje ouder. Janine was een journalist in Groningen, beginnende journalistje. En ik was nog een student, filosofie. En we raakten bevriend. We hebben elkaar ontmoet in een kerk. Maar niet in de kerk, maar ik bedoel, het was een feest in een kerk. Soms zeggen we kennen elkaar van de kerk. Dan denken mensen, oh, echt waar? Oké, maar het was een IT-feest in de kerk. En toen raakten we bevriend. En toen zijn we naar Denemarken gegaan op een gegeven moment voor de vakantie. Het is een heel lang verhaal, maar ik kan dit korter vertellen, hè? Ja, we hadden gewoon inspiratie. Ietsje langer misschien nog, ietsje langer. Nou, nee, en toen waren we fan van Eminem. En die had net die hit met Stan. Dus dat kenden we uit ons hoofd. En jij zong de hele tijd dat gedeelte van Tidal. Tidal. En ik zong de hele tijd, ik deed die rap. So, Dear Slim, I wrote you, but you still ain't calling. Left myself, my home phone and my pager at the bottom. Enzovoort. En toen hebben we een parodie geschreven over Siep van de Ploeg van de Kast. En we hebben een fles wijn opengetrokken. Toen hebben we bij jou thuis in één avond een liedje geschreven. En dat was binnen 2 weken stond dat op nummer 2 in de top 40. We wisten niet wat ons overkwam. En 9 platenmaatschappijen wilden het hebben. We konden discotheken gaan toeren in het hele land. Dat zijn we ook gaan doen. Dat was helemaal niet leuk. We zaten in een verlengde Mercedes. En gingen we naar Bob Saloon en de Uitgeest om 2:30 s'nachts. En Janine zat achterin te huilen. Zo, wat zijn we aan het doen? En ik zei, denk aan het geld. Hij zei, oké.
En toen hebben we heel veel geld verdiend. Toen hebben we, althans ik had geen geld, dus dan is een geld is al veel. En daar hebben we een jaar van kunnen leven. Jij hebt je baan opgezegd. Ik heb mijn studie stopgezet. En toen dachten we, fuck it, we gaan alleen maar leuke dingen doen die we nog leuk vinden. En hier zijn we, 25 jaar verder. We doen nog steeds de dingen die we leuk vinden. En samen, ja. Wat vond je van je gymnastieklessen vroeger op de middelbare? Hé, jij bent mijn leraar van de middelbare school! Trip down memory lane, zeg, Jesus Christ. Hoe lang geleden is dat wel niet? Hoe oud ben ik inmiddels? Hoe oud ben jij inmiddels? 62. 62. Collega van Con Hans. Ja, ik herken je. Wat grappig. Dat is wel lang geleden, zeg. Want ik ben 46. Dus ja, nee, dat klopt dan wel. Wat grappig. Woon je nog steeds in Groningen? Ja. Wat leuk. En, nou, wat grappig. Ik durf nou de hele show niet meer te doen. Ga je ook cijfers uitdelen aan het eind van de... Ik vind het heel spannend, dit nu. Wat gezellig. Gaat het goed? Geef je nog steeds les? Nee, niet op Maarten. Niet op Maartens, maar en, gewoon je bent iets anders gaan doen of gestopt. Gaat me ook helemaal niks aan. Wat heb je gestemd? Nee, maar... Sorry. Ik werk voor de Nederlandse Volleybalbond. Voor de Nederlandse Volleybalbond. Wat goed, daar weet ik helemaal niks van. Maar, ik ben niet zo sportgeoriënteerd. Misschien merk je dat wel eens in de show. We hebben daar iemand voor, Diederik, die weet alles. Ik weet vrijwel niks. Maar wat leuk. En is dat vanuit Groningen ook? Zit dat in Groningen? Het kantoor zit in Utrecht. Kantoor zit in Utrecht. En met wie ben je? Met je... Is dat je... Nee. Wie? Wat is het? Dat is een vriendin. Een vriendin. Ja, oké, maar niet uit. Zijn meteen zo... Nee. Alles mag, toch? Maar gezellig. Geef een applausje nog. Dat is toch gezellig? Okay. Oh. Ik heb echt het idee dat ik straks een Cooper-test moet gaan doen of zo, toch? Oké, in het midden. Als jij een politieke partij op kon richten, hoe zou die heten en waar zou die voor staan? Als ik een politieke partij op kon richten... Nou, ik zal je geheim verklappen. Dat kan ik. Maar ik heb geen zin daarin. Dus ik zou dat niet doen. Nee, mensen vragen wel vaker, wil je niet de politiek in? En ik denk toch dat het vak dat ik beoefen... als een clowntje van de zijlijn mensen uitlachen... is toch wel een ander métier dan mensen die het beleid bedenken. Dus het lijkt me ook helemaal niet leuk. Het is een ondankbare taak. Volgens mij zijn politici die het heel goed doen... die blijven redelijk onzichtbaar. En politici die het slecht doen, die worden berucht en beroemd. En op een manier dat je denkt, nou, dat hoeft nou ook weer niet. Dus ik ben heel blij dat ik als een soort nar van de zijkant mag schreeuwen... en dat ik niet politiek in hoef. Dus ik ga niet eens nadenken over de naam van mijn partij. Het Arjen Lubach partijtje. Ja. En jij? Nee, ik zou ook niet de politiek. Nee, nou, dan zijn we het toch eens. Wat doe je nu wel? Ik doe nu bouwkunde studeren. Bouwkunde, veel beter. Dingen Wat? Hoezo komt er een boel op bouwkunde? Wat gebeurt hier? IO, industrieel ontwerpen. Oh, is dat strijd met bouwkunde? Is dat Delft? En jij ook Delft? Ik wist niet dat... Oh, nee, jij ook. Nou, we halen jullie alle vier naar voren en dat wordt vechten. Dat is leuk. Daar gaan we geld op inzetten met z'n allen. Nee. Oh, maar wat is er stom aan bouwkunde? Voelen die zich verheven? Nee, volgens mij is het vanwege het feit dat beide industrieel ontwerpen en bouwkunde een beetje zeg maar de nietsnutjes zijn van de Technische Universiteit van Delft. Ja, allebei. Jullie ook. Bouwkunde mensen of IO mensen? Oh, beide, ja. Oh, bouwkunde is beter of IO is beter. Dus jullie zijn eigenlijk allemaal nietsnutjes, maar jullie hebben een beetje strijd om te bepalen wie het meest niet nutje is. Ja, dat vind ik dan wel weer eerlijk, ja. Hij is nog erg, want hij zit zo van, oh, ik wist niet eens dat er strijd was. Die zijn het ergste. Die voelen zichzelf verheven boven de strijd. Ja. Ik heb in mijn master een paper over jou en je programma geschreven. Hoe voel je je daarbij? Heel ongemakkelijk, merk ik. En ik wist het nog niet. Je stelt de vraag alsof er door een soort kosmische energie... dat ik dat al had moeten weten. Wanneer heb je dit gedaan? 3 weken geleden. Oh ja, dat voelde ik wel een beetje, ja. Maar wacht even, een paper over mij en het programma. En wat was dan de strekking van het paper? Ja, het ging over wetenschapscommunicatie en hoe jij complexe dingen in de wereld makkelijk overbrengt aan een breed publiek. Ja, met hoge kijkcijfers tot gevolg. Ja. Maar ja, oh wat leuk. En wat was dan je onderzoeksvraag en het antwoord? Het was eerder een onderzoeksdoel dan een
vraag. Onderzoeksdoel. Het doel was om uit te zoeken hoe je dat doet en of je dat goed doet. En ben je erachter gekomen? Ja, ik kan het wel zeggen, maar het is het raamwerk van Sterker van Gogh. Maar ik gok niet dat je dat Sterker van Gogh? 34 voldoet. Ik ken dat helemaal niet. Het goed. Ik heb niet gestudeerd. Merk ik niet. Nou, ik ben wel gestudeerd, maar ik ben na 2 jaar gestopt. Ik had nog even door moeten gaan. Oh, wat interessant. En wat voor cijfer heb je gekregen? Ik krijg hem morgen. Wat spannend. Oké. Nou, hou ons op de hoogte. Ik mail wel. Ja, mail even naar de prullenbak@lubach.nl. Nee, veel succes. Wat leuk. En hoe heet je? Hoe heet je? Ik ben Nikki. Nikki. Oké, Nikki, we zullen voor je duimen. We hopen dat het goed komt. Misschien kan je dat er nog achteraan sturen. Arjen vindt dat je... Op YouTube in de comments ergens. Zet het maar op YouTube in de comments. Ik lees ze niet, maar we zien wel. Waarom altijd 1 seizoen? Waarom gewoon niet 365 dagen? Waarom altijd maar 1 seizoen? Nou, er zijn er heel veel seizoenen, maar ik snap wat je bedoelt. Waarom niet gewoon de hele tijd door? Nou, dat komt omdat het best wel bewerkelijke programma's zijn. Het is een beetje verneukeratief, want als je mij dat zo ziet doen... dan lijkt het misschien simpeler, omdat het is gewoon een clowntje die praat over het nieuws met grapjes. En we doen er heel veel moeite voor om het te laten lijken alsof het super simpel is. Maar het is een vrij bewerkelijk programma. We maken dit met een groot team en de dagen duren lang. Mijn dagen zijn iets van 13 uur per dag, Janine ook. Dus het zijn de hoofdredactie sowieso hele lange dagen aan het maken. Dus het zijn eigenlijk wel best wel uitputtende periodes. We zitten nu in week 11. Hebben we ooit 11 weken achter elkaar zonder pauze gemaakt? Nee, volgens mij niet. Nee, dus dit is eigenlijk... Daarom ben ik ook een beetje... Ik zit er helemaal doorheen. Dan heb je ook nog 8 klootzakken die niet gingen staan. Maar verder gaat het prima. Maar, dus nee, ik denk, we moeten echt even bijkomen. En ook omdat het nieuws zich een beetje herhaalt. Nu heb je natuurlijk een beetje die formatie en die politiek. Dus nu heb je wel steeds weer nieuwe dingen. Maar er zijn ook perioden, geloof me, daar hebben we ook in proberen programma's te maken. Dat er elke dag eigenlijk weer een beetje hetzelfde was. Dat het nieuws heel kut was. Een oorlog die elke dag... En dan gebeurde er niks. En dan was er politiek was met reces en zo. En dan dacht je, ik wou dat we nu geen programma hadden. Dus het is ook een beetje om weer op te laden fysiek. En ook om op te laden in wat we willen maken. Dat we onszelf niet te veel gaan herhalen. Dat is een goed antwoord? Zeker. Oké, godzijdank. Jammer, want ik mis het altijd als er weer wat heftigs in de wereld Ja, nou, dat is fijn om te horen. Dat hebben wij ook wel. Als er dan weer wat gebeurt, denk ik, waren we nu maar op televisie. Volgende keer als ik dat heb, zal ik aan jou denken. Ja, raar ook. En wat? Je gaat wel weer door. Ik ga wel weer door. Ja, we gaan door in... Mag ik dat al zeggen wanneer we doorgaan? Ja. Nee? Janine zegt nee, Pieter zegt ja. Oké. Oh, wel. Ja, in februari. Yay!